Something that caught my eye this morning, just 5-10 minutes ago, is this banner. Ja, iets dat ik heb gezien deze ochtend, dat is deze staander. And it says, know Jesus, Zeg, ken Jezus, find freedom, vind vrijheid, discover purpose, vind jouw doel, make a ontdek jouw difference. doel And make a difference. en maak een verschil. Now, I've come across plenty of people, they know Jesus, En ik heb heel veel mensen ontmoet en ze kennen Jezus, but they lack somewhat of the freedom. maar die hebben niet echt die vrijheid gevonden. And I'm not talking about supposed freedom, like in a negative way, but what I'm talking about here is freedom as in, for example, we sang in the songs, like, I'm a child of God. En ik praat niet over negatieve vrijheid, maar soms in liedjes praten wij over ik ben een kind van God. All chains are broken. Of al onze ketenen zijn afgebroken. Or like, all fear is gone. Of ja, onze angst is weg. But if I may ask you to be really, really honest today. Maar als ik u iets mag vragen en wees heel, heel eerlijk. Who in this place has sometimes been hurt by churches? Wie hier is ooit gekwetst geweest door de kerk? Yes, great. I love that honesty. That's becoming free. It's admitting. Zie, dankjewel voor de eerlijkheid. Dat is vrij zijn. And you know, I've been a pastor for 4 years now. En ik ben pastoor voor 4 jaar nu. And in that sense, I want to say sorry. Please forgive us if we have messed up. En in die zin wil ik zeggen, sorry, alsjeblieft vergeef ons. Who here has committed himself to Jesus? En wie hier heeft zijn leven overgegeven aan Jezus? Okay. If I may ask, who has not done so? En als ik het mag vragen, wie heeft dat nog niet gedaan? I don't see any hands. Okay, good. Ik zie geen handen. They don't dare because not everyone raised his hands in the Ze beginning. zeggen ze durven niet. But all I want to say is maybe you have that. Maybe you haven't done so because of maybe negative religious experiences. You saw maybe hypocrisy or something like that. En ik wil maar zeggen, misschien heb je dat nog niet gedaan door negatieve ervaringen. But Jesus is so unlike that. Maar Jezus is helemaal niet zo. I know it's hard to believe. Maybe you had a bad father, bad religious experience. En ik weet dat het misschien moeilijk te geloven is, omdat je slechte ervaringen hebt gehad met de kerk. But Jesus is so unlike that. Maar Jezus is helemaal niet zo. And so I want to look with you today at some words of Jesus. En vandaag wil ik kijken met jullie naar woorden van Jezus. And by the way, I want to tell from what I know Frank, I know Callum, and their wives. They are great pastors. This is a great place to be. If you live near Antwerp, please come to this church. It's a wonderful place to know the Lord and to grow. You know, and I can say that from my heart. So please do so for the YouTube watchers. Ik wil maar zeggen, ik ken Callum, ik ken Frank en uw vrouwen zijn echt geweldig. Dus als jullie dicht bij Antwerpen leven, kom zeker naar deze kerk. Yeah. What's the address again? Karel Govaertstraat 53. Karel Govaert Street 53. Be there at 11 a.m. every Sunday. Yeah. Hallelujah. And I'm not kidding. It's true. Okay, I'm not kidding. Okay. En het is echt. Yeah, I'm serious. Now let's look at the words of Jesus. How his system is so unlike the religious system. En laten we nu kijken naar de woorden van Jezus. Hoe dat eigenlijk zijn manier van doen totaal anders is dan die religieuze manier. He says the following in Matthew 6, for those who are skeptics, in Matthew 6 verse 1 to 5 and verse 16 to 18, he says the following. Okay, this is from the New King James Version. Take heed that you do not do your charitable deeds before men to be seen by them. This is Jesus speaking. Otherwise you have no reward from your Father in heaven. Therefore, when you do a charitable deed, do not sound a trumpet before you as the hypocrites, in the Old Dutch translation says the fakers, the gewensten, do in the synagogues and in the streets, that they may have glory from men. Assuredly, I say to you, they have their reward. But when you do a charitable deed,
Do not let your left hand know what your right hand is doing, that your charitable deed may be in secret, and your Father who sees in secret will himself reward you openly. And when you pray, you shall not be like the hypocrites, or the fakers, for they love to pray standing in the synagogues and on the corners of the streets, that they may be seen by men. Assuredly, I say to you, they have their reward. Moreover, when you fast, do not be like the hypocrites with a sad countenance, for they disfigure their faces that they may appear to men to be fasting. Assuredly, I say to you, they have their reward. But when you fast, anoint your head and wash your face, so that you do not appear to men to be fasting, but to your Father who is in the secret place. And your Father who sees in secret will reward you openly. I know this was a lot. Now to the Dutch. En laten we nu kijken naar Mattheüs 6. Let op dat jullie de gerechtigheid niet beoefenen voor de ogen van de mensen, alleen om door hen gezien te worden. Dan beloont jullie Vader in de hemel je niet. Dus wanneer je aalmoezen geeft, bazuin dan niet rond zoals de huichelaars doen in de synagogen en op de straat om door de mensen geprezen te worden. Ik verzeker jullie, zij hebben hun loon al ontvangen. Maar als je aalmoezen geeft, laat dan je linkerhand niet weten wat je rechterhand doet. Zo blijft je aalmoes in het verborgene. En jullie Vader die je in het verborgene ziet, zal je ervoor belonen. En wanneer jullie bidden, doe dan niet als de huichelaars die graag in de synagogen en op elke straathoek staan te bidden, zodat iedereen hen ziet. Ik verzeker jullie, zij hebben hun loon al ontvangen. Wanneer jullie vasten, zet dan niet zo'n somber gezicht als de huichelaars, want zij doen dat om iedereen te laten zien dat ze aan het vasten zijn. Ik verzeker jullie, zij hebben hun loon al ontvangen. Maar als jullie vasten, was dan je gezicht en wrijf je hoofd in met olie, zodat niemand ziet dat je aan het vasten bent, alleen je Vader die in het verborgene is. En jullie Vader die in het verborgene ziet, zal je ervoor belonen. Oké, thank you. Dank je wel. Welk patroon... English. Which pattern? We can swap, that's fun. Which pattern do you see here? Welk patroon zie je hier? Yes? Anyone? This is cool. Raise your hand. Iemand? Dit is cool. School, hè? Iemand? Which pattern did you see? Did you notice any patterns? Hebben jullie enig patroon gezien? Gemerkt? No? Nee? Okay, shy people. Oké dan. No problem. Probleem. It's very simple actually. Het is heel simpel eigenlijk. Or I'll ask it in a different way. What is Jesus doing here? Of ik vraag het misschien op een andere manier. Wat is Jezus hier aan het doen? No one? Okay. Niemand? Oké. Jesus is basically bashing against religious hypocrisy and outward appearance. Jezus gaat hier eigenlijk echt een beetje tegen die religieuze hypocrisie. So Jesus was a very anti-religious guy. Jezus was een... Very anti-religious guy. Ja, Jezus was echt helemaal anti-religieus. There are in the Gospel of Matthew, for example, there are chapters and chapters and chapters of him ranting against religious hypocrites. Er is in Mattheüs zijn er echt hoofdstukken en hoofdstukken dat tegen die religie ingaan. And just to be clear, en gewoon om duidelijk te zijn, Jesus was not against the fact that many Pharisees tried to please the Lord. Ja, en gewoon om duidelijk te zijn, Jezus was niet tegen het feit dat heel veel Farizeeën eigenlijk de God wouden eren. That they were trying to do good deeds to please the Lord. En dat ze goede daden wouden doen om God blij te maken. In churches they call that legalism. You try to earn your salvation. How dare you? You try to please God. In de kerk noemen ze dat legalisme van je probeert God te prijzen, blij te maken. Shame on you. How dare you? Schaam jullie. Work salvationist or something like that. It's all theology, you know? Dat is allemaal theologie. But Jesus was not against that. Maar Jezus was daar niet tegen. In the sense that he wasn't against people trying to please the Lord. Hij was helemaal niet tegen mensen die God wouden blij maken, die God wouden eren. That was his whole goal. That's what he was doing. That's what he was encouraging other people to do. Dat was zijn eigen doel. Dat was wat hij aan het doen was en andere mensen wou aanmoedigen om te doen. But what he was against was the outward appearance. That you basically, you do a good deed, not for God. You act like you do it for God.
Maar waar hij wel tegen was, is om goede dingen te doen gewoon voor uiterlijke schijn. Dat je doet alsof dat je iets voor God doet, maar dat dat eigenlijk voor jezelf is. Exactly, it's for yourself. So, basically, the evil Pharisees say they were hypocrites. En eigenlijk de slechte fariseeën, dat waren hypocrieten. A hypocrite is a person who wears a mask. It's an actor. It means actor, actually. It's a Greek word. It means actor. Hypocrieten zijn mensen die een masker dragen. Eigenlijk, dat betekent een acteur zijn. So I can make this sour face, but my mask says I'm happy. Oh, no matter I make this sour face, when I'm acting in a play, I look happy. That's the whole point of the mask. En dan komen ze met een zuur gezicht en zetten ze hun masker op en dan is dat weer een heel blij gezicht. Yeah, so that's the goal of it. So, the problem is they used religion, the Jewish religion, or nowadays the Christian religion, to be seen by people. Het probleem is dat ze eigenlijk religie gebruikten om door mensen gezien te worden. So it was all on the outward. Their hearts hadn't changed a bit. Dus dat was allemaal eigenlijk voor die uiterlijke schijn. Hun hart was niks veranderd. And there is nothing per se. There's nothing specifically wrong with the outward things. En er is niet echt iets slecht aan de uiterlijke schijn, aan de uiterlijke dingen. Standing here on stage being a translator, there's nothing wrong with it. En hier zijn, vertaler zijn, daar is niks mis mee. Or worship leader. Of biddingsleider zijn. Nothing wrong with it at all. Daar is niks mis mee. Because Jesus said in the previous chapter, he said, "Let your light so shine before men that they may see your good works." En Jezus zei in het vorige hoofdstuk, gaat er een vers komen? Of? Ja, laat uw licht zo schijnen voor mensen dat ze uw goede werken kunnen zien. Voilà, he helped me translate. Oh, ja. So that sounds like the opposite. I was thinking, huh? En dat is niet echt het omgekeerde. It is the opposite. Het is wel het omgekeerde. But the reason is different. Maar de reden daarvoor... The reason is, he says it in the next part of the verse, he says, that they may see your good works and glorify your Father in heaven. En de reden is dat ze zeggen in de volgende vers, zo moet jullie licht schijnen voor de mensen, opdat ze jullie goede daden zien en eer bewijzen aan jullie Vader in de hemel. So the purpose for which you should do your good works, good charitable deeds, is so that people may glorify your Father in heaven. En het doel van jouw goede daden en jouw goede dingen, dat moet juist zijn dat mensen God kunnen eren en gaan beginnen eren. Not your own self-esteem, not your own pride. Maar niet voor je eigen eer, voor je eigen trots. Okay. Okay, I'll make it short. Ik ga het kort maar houden. There's a timer, it really stresses me out. Want we zien hier een timer, dat geeft wat stress. Okay. But the thing is, okay, just to put it simply, the goal is not the ministry first, the stage, or even the church first. That's not the goal at all. Maar de bedoeling, het doel is van het ministerie eerst te zetten? No, that's not the goal. En dat is niet het doel? That's not the goal. You're being a pastor or something, serving church, you should not put that first. Ah ja, dus als je een pastoor bent, zou je net niet dat eerst moeten zetten. No, what do you put first? Maar wat zet je wel eerst? God. Jesus said it as follows. En Jezus zei, but you, when you pray, it's verse, go into your room, and when you have shut your door, pray to your Father who is in the secret place, and your Father who sees in secret will reward you openly. Ja, tot daar. Ja, you can do it till there. Oké, ja. Ja. Dus Jezus zei... Doe maar vers 6. Maar Jezus zei, maar als jullie bidden, trek je dan in je huis terug. Sluit de deur en bid tot je Vader die in het verborgene is. En jullie Vader die in het verborgene ziet, zal jullie ervoor belonen. Bij het bidden moeten jullie niet eindeloos voortprevelen zoals de heidenen. Ja, so
Jesus was speaking about we should not stand on the corners of the synagogues, right? Or of the streets. So, some do both. They stand on the corner of the church and they pray, and people see them. That's not the purpose. The purpose is you go into your inner room. Jezus zei niet van, ga op de hoeken in de synagoge staan, laat niet aan iedereen tonen dat je bidt, maar de bedoeling is, ga in jouw kamer. Yeah, and this can be a literal room, or it could be your heart. En deze kan letterlijk een kamer zijn, of dat kan jouw hart zijn. God sees your heart. That's what he's saying. God sees in the secret place. God ziet jouw hart. En dat is wat ze zeggen. God ziet in die geheime plek. And what does God want there? En wat wil God daar juist? He wants us to pray. Hij wil dat we bidden. And he gave us an example prayer. En ze gaven ons een voorbeeldgebed. He said, so this is in your secret room, okay? Nobody's watching. Dus stel je voor, deze is in de kamer, niemand kijkt. And he said, our Father in heaven. En zeggen, onze Vader in de hemel. Hallowed be your name, or honored be your name. Laat uw naam eren. Oh, you can put it in Dutch, maybe. Yeah. Okay. And he said, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Laat uw koninkrijk komen en uw wil gedaan worden op aarde zoals in de hemel. So, and it goes on, of course. En dat gaat verder natuurlijk. And it ends with, for yours is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. Het gaat dus verder, maar het eindigt met, en breng ons niet in de beproeving, maar red ons uit de greep van het kwaad. Further, verse, it might be cut off there. In some translations it says, for yours is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. In sommige vertalingen zeggen voor u is de macht... het koninkrijk, de kracht en de glorie. Ja, voilà. Of de eer, ja. Dus, in simpel gezegd, eerste vers. So the first verse zegt duidelijk, kijk, ga naar uw binnenkamer. Says clearly, let's go into the room. Sorry. And put God as your number one. Ja, de vers zegt dus ga in de kamer en zet God als jouw nummer 1. And there are some people, they are called the Roman Catholics. En er zijn sommige mensen die Rooms-katholiek zijn. Rooms-katholieken zijn. And if you're a good Roman Catholic, en als je een goede Rooms-katholieke bent, then you pray 2 prayers. En dan? Then you pray 2 prayers. Dan als je 2 gebeden bidt. Ja, dan bid je 2 gebeden. Then you pray 2 prayers. The first one is the morning prayer. De eerste is de ochtendgebed. And the second one is the evening prayer. En de tweede is het avondgebed. Makes sense, right? Dat houdt steek, hè? Well, and what do you do in the morning prayer? If you're a good Catholic, you purposefully... En wat doe je eigenlijk in jouw ochtendgebed? You purposefully pray the Lord's Prayer. En dan ga je expres eigenlijk God zijn gebed bidden. Yeah, the same prayer as Jesus taught us. Ja, hetzelfde gebed dat Jezus ons eigenlijk heeft geleerd. That's not a stupid idea. Dat is geen dom idee. You know why? En weet je waarom? Because it purposefully puts the order correctly. Want het zet expres die orde daarin correct, juist. Because what you do is you say, Lord, may your name be hallowed. Want wat je eigenlijk expres doet is zeggen, God, mag jouw naam geëerd worden. May your kingdom come. Laat uw koninkrijk komen. And may your will be done. En laat uw wil gedaan worden. To simplify it. En om het simpeler te maken. God first. God eerst. And then all the rest. En dan al de rest. Okay. Okay. So, if you like Protestantism better, in the Westminster Confession it says the following. Question: what is the chief and highest end of man? I didn't that. Vraag: wat is het hoogste doel van de mens? Something like that. Answer. Antwoord. Man's chief and highest end is to glorify God and fully to enjoy Him forever. Simply put, het hoogste doel is de mens eren, de mens verheerlijken. Okay? So that's not a bad idea. Dus dat is geen slecht idee. For yours is the kingdom and the power and the glory.
Dus van u is het koninkrijk en de kracht. En de eer, de glorie. Ja, en de eer. De heerlijkheid. Ja. That's the purpose. En dat is het doel. Putting it simply, En om het simpel te maken, sometimes we see, soms zien we, for mine is the glory, the power and the kingdom. en soms zien we van, voor mij is die glorie en de kracht en de eer. And it becomes about people. En het begint over mensen te gaan. Jesus said, no, don't be like that. En Jezus zei, nee, wees niet zo. Don't be like that. Wees niet zo. May this church never become like that. In de kerk mag je nooit zo worden. How different from the religious system. En dat is helemaal anders van het religieuze systeem. So we shouldn't put the ministry first. De bediening moeten we niet eerst zetten. We shouldn't put people on a pedestal. We moeten geen mensen op een stoeltje zetten, op een verhoog zetten. Because we can be severely disappointed. Want als we dat doen, dan kunnen we echt heel erg teleurgesteld raken. You just look around, you read the media. What did we see? Sexual abuse in the Roman Catholic Church, also Protestant churches. En kijk gewoon rond op de media, wat zien we? Seksuele aanrandingen in de kerk. I mean, there's a serious matters. En dat zijn wel serieuze dingen. Where's the fear of God in that? En waar is die angst van God dan daarin? De vrees voor God. Ja, de vrees voor God. But that's not to be all negative. That's not to be all negative. En dat is niet om helemaal negatief te There are zijn. pastors that have their triangle in a good order. En er zijn pastoren die hun driehoek op een wel goede orde hebben. Ja, ze hebben alles nog op een rijtje. Ja. Is een woordspeling. And that's important. Okay, 15 minutes, that will do. Okay. Yeah, sorry, I'm a bit obsessed with the time. Sorry, we zien die tijd hier en... Okay, so let's backtrack a bit. We said, Laten we even teruggaan. yours is the kingdom, Van u is het the koninkrijk, power, de kracht, de macht and the glory. en de glorie. To put it simply, En om het simpel te verwoorden, anything in Christianity, alles, iets in christelijkheid, whatever we can do, wat dat we ook kunnen doen, is thanks to the energy of the Holy Spirit. en dat is dankgeven aan de energie van de Heilige Geest. Het is dankzij Dat is dankzij de kracht of de energie van de Heilige Geest. Anything that has value. Dus alles wat dat waarde heeft. So there's nothing we can boast about. En er is niks waar dat we over kunnen stoeven eigenlijk. And we shouldn't be boasting. En dat horen wij ook eigenlijk totaal niet te doen. What we need to do is Maar wat we wel moeten doen, follow Jesus. Vader Jezus. No, follow Jesus. Jezus volgen. He's also our Father, amen. That's true. Follow Jesus. Jezus volgen. When do we do that? En wanneer doen we dat? At our baptism. Op onze doop. Because what do we do? En dat is wat we horen te doen. What do we do at that moment? Wat doen we dan op dat moment? We have made an internal decision. Dan hebben we eigenlijk een interne beslissing gemaakt. And we have said, okay, God, En dan zeggen we eigenlijk van, ja, oké, God, I'm giving my life to you. ik geef mijn leven over aan u. My old life, you can crucify it. En mijn oude leven telt niet meer. Daar wordt een kruis opgelegd. I'm going to the cross, you could say. Ik ga naar het kruis. I'm carrying my cross. Ik draag mijn kruis. I'm ready to die. En ik ben klaar om dood te gaan. What do I mean? Wat heb ik nodig? No, what do I mean? Wat bedoel ik? You're doing a good job. Don't worry. What do I mean? I mean this. We make an internal decision. Wat bedoel ik juist? Dat we die interne beslissing maken. We let ourselves be baptized publicly. We laten ons publiekelijk dopen. So we say publicly, I'm loyal to Jesus. Dus we tonen aan iedereen, ik ben loyaal aan Jezus. But then what do we do? What do we see in Matthew 4? Then we go back to the desert. Maar als we dan terugkijken naar Mattheüs 4, dan gaan we terug naar de woestijn. We go into the inner room. We gaan terug naar die innerlijke kamer. So before your baptism and after your baptism, what should we do?
Dus voor uw doop, daarna, wat moet je doen? We need to pray. Moeten we bidden, We need to fast. vasten. And we need to say, En we moeten zeggen, I will live for you, Lord, but first internally, and then I'll step out into ministry or whatever. en dan moeten we eigenlijk zeggen van God, ik ga voor u leven. Maar eerst intern en dan uiterlijk. So, let me tell you that in a simple way. Dus laten we u dat zeggen op een simpele manier. It's not about the spotlights. Het gaat niet om die spotlights. It's not, how to say, it's not because, say, a pastor is popular that he is good. En het is niet omdat een pastoor populair is, dat dat ook automatisch betekent dat dat een goede pastoor is. There are many popular pastors and they're not good people. En er zijn eigenlijk heel veel populaire pastoors, maar dat zijn eigenlijk geen goede mensen. Let's be honest, they're hypocrites, they're scammers. Laten we eerlijk zijn, dat zijn gewoon hypocrieten. I know it won't make me popular to say this, but it's true. En ik weet dat dat misschien niet cool of populair is om dat te zeggen, maar dat is ook zo wel. But whatever happens, do not forget. Maar wat er ook gebeurt, vergeet niet, Jesus is your Lord. Jezus is de koning. Jesus is your Lord. Jezus is jouw koning. Your King, your Lord, uw koning, uw Heer. Yeah? And you have a duty towards Jesus. You have a duty towards Jesus. En je hebt die taak om Jezus te volgen. No matter what happens. Wat het er ook gebeurt. In the world. In de wereld. Or in the churches. Of in de kerken. It can sometimes be worse. Het kan soms zelfs erger worden. But don't be discouraged. Maar wees niet ontmoedigd. Don't be discouraged. Raak niet ontmoedigd. And let's go back to the banner here. En laten we teruggaan naar de staander. Translation is over there. Ah ja, en hier is die in het Nederlands. See, so know Jesus, we talked about it, right? Dus de eerste, ken Jezus. We let ourselves, we submit ourselves to Jesus, we get baptized in loyalty to him. We laten ons dopen, we geven ons helemaal over aan Jezus. Find freedom. Vind die vrijheid. It's also freedom from certain lies that maybe you don't perform enough for the church, maybe you, whatever, right? Maybe you don't fit in the religious box. En misschien pas je niet helemaal in die religieuze dingen, dus dat is ook helemaal vrijheid van al die leugens. And that's okay. Jesus went to the people that didn't fit in the synagogues. En dat is oké. Jezus ging juist naar die mensen die daar niet in pasten, in die religieuze hokjes. It's fine. It's fine. En dat is oké. Dat is oké. It's really fine. Het is echt oké. Discover purpose. Ontdek je doel. Well, you have a purpose now. Je hebt je doel nu. You have a purpose. Je hebt een doel. I'm Flemish. En ik ben Vlaams. This is my soil. En deze is mijn grond. And I don't care if you're a foreigner or if you're Flemish. I don't care. En dat maakt me helemaal niet uit of dat je iets anders bent dan Vlaams. God is not racist. God is geen racist. But one thing I want to tell you, I want to plead with you, I want to ask you, being Flemish myself. En wat ik jullie wel wil zeggen en vragen, en terwijl ik zelf Vlaams ben, please, alsjeblieft, irregardless of your denomination, no preference, heal the churches. En iedereen hier, heal the churches. Heel de kerken. You have a task now. You have a task. Je hebt niet gevraagd. Je hebt nog niet gevraagd. You have a task. Je hebt een taak. Yeah. Je hebt een taak. That's good. You have a task. What is your task? En wat is die taak juist? It's very simple. Het is heel simpel. If you see any hypocrisy, als je enige hypocrisie ziet, don't let it slide. Laat dat niet glijden. Because there are many people I talked with. Want er zijn heel veel mensen met wie ik heb gesproken. They have left Christianity. They have left Jesus because of religious hypocrites. Ze hebben die christelijkheid verlaten. Ze hebben Jezus verlaten net door die hypocrisie. Die religieuze hypocrisie. If you see it, en als je dat ziet, step up. Stap op. Step up, rise. Sta recht, stap op. Help your friend.
Help uw vriend. Or even if it's not your friend, even if it's your enemy, I don't care. Care for him. Is dat nu uw vijand of kent je die persoon niet? Help die. Care for him. You have a responsibility for your brother and your sister. Zorg voor hem. Je hebt die verantwoordelijkheid om voor je broeder of voor je zuster te zorgen. Don't let it slide. Laat dat niet glijden. The blood will be on your hands. Want dat bloed gaat op jouw hand zijn. Help your brother and your sister. Help jouw broeder of jouw zuster. Warn people. Waarschuw de mensen. Tell them, fear God. Zeg hun, vrees God. Fear God and obey his commands. Vrees God en luister naar zijn... Gehoorzaam zijn geboden. Ja, gehoorzaam zijn geboden. And tell the person, God is not a respecter of persons. He doesn't care about your title. En zeg hun van God, dat maakt God totaal niet uit wat dat uw titel is, wie dat je juist zijt. And look at yourself. See where you can improve. En kijk naar uzelf. Kijk hoe dat je beter kunt worden. Tell them that. Tell that to pastors or other Christians. Vertel dat aan de mensen, aan de andere christenen of aan de andere mensen gewoon. And if you bring this thing that I've just taught you, maybe you already knew it. That's fine. But what I just told you, all this information, if you take that and you bring it to other churches, other Christians. En misschien wist je al wat ik u heb verteld, maar pak die informatie en vertel dat aan andere kerken, aan andere mensen. And if we can spread this, en als we deze kunnen rondbrengen, then so many churches, so many people can be healed. Dan kunnen er zoveel mensen geheeld worden. Of genezen worden. Genezen worden, ja. And then if people are not in church anymore, bring them. En wanneer dat je ziet dat er geen mensen meer in de kerk zijn, breng hun. Apologize to them. Excuseer je. Even if you did nothing wrong, apologize in the name of the church. Ook al heb je niks misdaan, verontschuldig jezelf in de naam van de kerk. And tell them, please come. En vertel hun van, alsjeblieft, kom naar de kerk. We're sorry and we're trying to do a better job. Ja, het spijt ons en we proberen ook beter te zijn. We messed up. Wij hebben het verpest. And we're trying to do a better job. Maar we proberen het beter aan te pakken. Okay. So, I said in short, do not live for your own, your self-esteem, your religious pride, or maybe financial fears, insecurities. Dus zoals ik het zei, leef niet voor jouw eigen trots, jouw eigen eer, of voor financiële doelen of wat dan ook. And check with yourself and ask yourself, where is your treasure? And what is your treasure? And who is your treasure? And who do you put first in your life? Kijk naar jezelf en vraag jezelf, wie zet ik er eerst in mijn leven? Naar wie kijk ik op? Ja, wie is mijn grootste schat? Ja, wie is mijn grootste schat? Dan heb ik het niet over uw vrouw of zo. And I'm not talking about a woman or something. Schatje, nee, ik heb het over maak God uw grootste schat. But I'm talking about make your own treasure. Maak God je grootste schat. Make God your treasure, your biggest treasure. Go for him 100%. Ga 100% voor hem. Don't look at the hypocrites. En kijk niet naar die hypocrieten. Look at God. Look at Jesus. Kijk naar God, kijk naar Jezus. He has never forsaken anyone who put his trust in him. And I can testify to this. En hij heeft niemand vernederd of slecht gedaan die zijn vertrouwen in hem heeft gezet. En ik kan dat getuigen. I'm just a village boy. En ik ben gewoon iemand van de stad, van een dorp. Van een dorp, ja. Very small village, you don't even know the name. Een heel smal dorp, jullie gaan zelfs dat niet eens kennen. I'm not here for money. Ik ben hier niet voor geld. I'm not here for honor. Ik ben hier niet voor eer. Forget me. Vergeet mij. Remember Jesus. Maar herinner u Jezus. And go for him. En ga voor hem. Be a servant. Don't be the head. Don't be the leader. Don't put yourself on the throne. Be the servant. Zet jezelf niet op een troon, maar wees zijn dienaar. Jesus is God, am I right? Jezus is God, toch? Amen. What did he do? En wat heeft hij gedaan? He came to be baptized. Hij kwam om zich te laten dopen. That's the most humble position. Dat is de meest nederige beslissing. Then he went into the desert.
En dat heeft hij zelfs laten doen in de woestijn. Yeah, yes. And then he went even into the desert alone to pray. En hij is zelfs naar de woestijn gegaan om te bidden daar. He didn't make noise. Only he exposed some hypocrites, but he didn't say. He didn't. How can I explain this? He didn't say, okay, from now on the Roman Empire is mine. I'll be Caesar Augustus. All worship me. Hij heeft niet gezegd van oké, vanaf nu is het Romeinse. From now on, I'm the Roman emperor. From now on, I'm the king. I'm the king. I'm the emperor. Ik ben de keizer. Vanaf nu ben ik niet de keizer. Hij heeft niet gezegd, vanaf nu ben ik de keizer. Maar wat heeft hij wel gezegd? But what did he say? He said, come to me. Hij zei, kom naar mij. All you who are heavy and heavy laden and burdened. Al diegenen van jullie die zich slecht voelen, die iets met zich meedragen. For I will give you rest. Want ik ga jullie rust geven. Why? En waarom? Did he say because I'm God? Heeft hij gezegd van dit is waarom, want ik ben God? He is God, but he didn't say that. Hij is God, maar hij heeft dat niet gezegd. He said, Hij zei, because I'm meek. want ik ben Nederig. Ja, nederig. En zachtmoedig van hart. And lowly of heart. Meek. I'm meek. I'm here to serve you. That's what he said. Ik ben nederig, maar ik ben hier om u te dienen. Dat is wat hij zei. It wasn't a religious catch. En dat was geen religieus ding. We'll be kind so you come and then we can rob you. No, it was against that. Hij was daar helemaal tegen juist. I hear the music play. En ik hoor de muziek spelen. That means, in modern churches, it means shut your mouth. In moderne kerken betekent dat stop ermee. Well, in a religious way, you know. Maar op een religieuze manier. Yeah. All I want to tell you is this. En alles wat ik jullie eigenlijk wil vertellen is 2 more dit. minutes, okay. I'll tell you this. Ik ga jullie deze zeggen. Don't live like the world. Leef niet zoals de wereld. A charismatic leader, one who wants to, in a sense that he wants to always be on the stage, he wants to be the highest guy. That's not like Jesus. Die charismatische leiders die altijd op het podium willen zijn en altijd willen zeggen van ik ben de gast, dat is niet zoals Jezus. It's like Lucifer. Dat is zoals Lucifer. You're a Satanist, man. Je bent een satanist, gast. And you use the name of Jesus. Zij gebruiken de naam van The highest Jezus. name. De hoogste naam. Shame on you. Schaam u. I don't want to become angry here. Ik wil hier niet kwaad worden, But in all seriousness, maar in alle serieusheid. make this day a decision. Maak vandaag een beslissing. Say, Jesus, I want to serve you, I want to follow you. Zeg Jezus, ik wil u dienen, ik wil u volgen. I became a Christian. En ik ben een christen geworden. It wasn't in the church. Dat was niet in de kerk. I'll tell you the truth. Ik zal jullie de waarheid vertellen. It was in the toilet. Het was in het wc. You know why? En weet je waarom? Because I knew Jesus can see right through me, far greater than anything you can imagine. He can look much deeper. Want ik wist dat Jezus door mij heen keek. Hij kan veel verder kijken dan mensen. Hij kijkt veel dieper. And I knew he can see all my sins, everything I messed up. En ik wist dat hij alles wist van mij. Alles wat ik fout heb I gedaan. have no secrets for him. Ik heb geen geheimen voor hem. Ik had ook geen geheimen voor hem. I just gave everything up, all sins, every evil thing I've done. I gave it up and I said, Jesus, I want you. Ik heb alle slechte dingen opgegeven. En ik heb gezegd, Jezus, ik doe het voor u. And I ask you one favor. En ik ga één ding aan jullie I vragen. asked him one favor. Aan jullie één ding vragen. No, not you. I asked Jesus one favor. Ah. Ik vroeg aan Jezus. Ik ga aan Jezus een ding vragen. I asked him in the past. En ik heb hem toen in het verleden gevraagd. Show me the truth. I want the truth. Toon mij de waarheid. Ik wil de waarheid. I want the truth. Ik wil de waarheid. What do you want? Wat wil jij? Wat willen jullie? You want the truth. Willen jullie de waarheid? You want the true gospel. Willen jullie de echte Het echte evangelie? Ja. Do you want the truth? Willen jullie de waarheid? Jesus said, in the end of the chapter, he said, Jezus zei aan het eind van het hoofdstuk: do not worry about this life.
Maak u geen zorgen om deze leven. Do not be anxious about the future. En wees niet onzeker over de toekomst. What he wanted is that we go for the deepest desire of the Holy Spirit. Wat hij wou is dat we voor die diepste wil van God gaan. Van de Diepste Heilige verlangen Geest van gaan. God. Ja. Very simple. Heel simpel. And you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind and with all your strength. Simply put, it's eenvoudig. Hou van God met alles wat je zegt. Ja, voilà. So, change your way of thinking. Dus verander de manier waarop je denkt. As it says in Romans 12. Zoals ze zeggen in Romeinen 12. Always put God first. Plaats God altijd eerst. Not the stage, not the things. There's nothing wrong with you if you're not a pastor or you're not preaching or whatever. It's okay. Just put God first. Niet het podium, en dat is oké als je geen pastoor bent of als je wat dan ook niet bent. Vertrouw God eerst. And put him first. Ja, zet God eerst. And keep on doing the good works you're doing in secret. En blijf die goede daden dat je doet, doen, maar in het geheim. God sees it when you go to the prisoners, to the beggars, to other Christians. The small things you do, he sees it and he respects it and he will reward you. De kleine dingen dat je doet, God ziet die. God wil die ook en God gaat jou belonen daarvoor. So all this, I will wrap it up in 5 seconds. Nog 5 secondjes alsjeblieft. Put God first. Zet God eerst. Serve him everywhere fully, 100%. Dien hem overal 100% volledig. No matter what it may cost you in the world or in the church, no matter what they will gossip and lie and slander about you. Wat het jou ook ooit kan kosten. Because if you do this, want als je dat doet, the Lord will always be with you. Zal God altijd met jou zijn. Maybe you don't feel it, doesn't matter. He will always be with you. En als je dat nu ook niet voelt, dat maakt niet uit. Hij gaat altijd met jou zijn. And he will receive all the glory. En hij gaat alle glorie krijgen. And he will reward you. And en hij gaat dat belonen. He will say, well done. Hij gaat zeggen, goed gedaan. Cheers to you. School. My good and faithful servant. Mijn goede en loyale dienaar. Which word did I say? Which word did I say? What was my last word? No. My good and faithful servant. You're paying attention. Well, so be servants. Dus wees dienaars. Be humble. Be like Jesus. Wees nederig. Wees zoals Jezus. Because that's the greatest glory. Want dat is het beste doel. Remember this and I will shut my mouth. En onthoud dat en ik ga zwijgen. Thank you. Dank je wel. Lord bless you. Amen. God zegen u.